De brân in het grijfkistenfabriek van Hoogland aan de Elingsloon in Burgum brekt om 11:00 heen uit. In de kwaste keren stiet het hele fabriek in de brân en hing het er een enorme reekplomp op het dorp. Nou, ik wie in huis zelf en mijn vrouw die ging naar de winkel daar en die kwam binnen 4 minuten weer om. Toen zei ze, bij Hoogland zit alles in de brân. En ja, toen zei ik reekwolken wel op ons dak om, maar de wind is krek die richting bij wie waan je dat. De brandwacht waarschuwt om wenners met een NL-alert. We hebben een NL-alert ingezet om mensen in de omgeving te waarschuwen wat hier nou precies aan de hand is. Men ziet vanuit de omgeving waarschijnlijk ook rookpluimen. Nou, men is nieuwsgierig en van daaruit hebben we ook gezegd we zetten een NL-alert in. Maar ook via Twitter en ook via de media hebben we mensen geïnformeerd. Het grijfkistenfabriek van Hoogland besteedt sinds 1924 en is de grootste van de provincie. De foirie, maar ook de machines van het fabriek, gingen verlen. Meiwerkers zeggen dat het vuur ontstit bij een dieselkachel in de spuiterij. Wouter Hoogland besieken het vuur zelfs uit te maken. De man is er voorbij. Wie net te horen en ze zijn zo wies op hun bedrijf. Dus alle begrip ervoor dat een hele slag is. En hij hier dus zelf is aan het proberen om de brand te blussen. En ja, daar heeft er dus toch ook wat verwoening van oproen. Dus de man is er echt voorbij. Hoogland werd terug ambulancepersoneel en de hoefdokter behandelen. Een andere meiwerker werd naar het ziekenhuis gebracht omdat hij te volle reek binnenkregen had. Het wordt ons 10 uur voordat de brand onder controle is. Wij kregen een melding om 8:30 en op het moment dat die piepen gaat, ja, dan ga je ervoor. Toen bleek ook dat het behoorlijk groot werd en is ook vanuit andere locaties hier naartoe gegaan. En we hebben er alles aan gedaan om het te proberen te klein mogelijk te maken. We hebben ook gekeken om zoveel mogelijk ook richting andere panden de brand binnen of onder controle te houden. Dat lijkt te zijn gelukt. De dieselkachel dat de brand ontsteert is nevens meiwerkers juist nog naast terug een gespecialiseerd bedrijf. De politie docht onderzoek naar de oorzaak van de brand.